Gerald van der Belt, Joert komt het nieuws dat de Friese Poort uit de plan stapt. Dat had nogal wat consequenties voor het nieuwe Cambuurstadion. Wat wie je reactie? Doe je met Jerden van der Moor? Nou, als een donderslag bij heldere hemel. Dus we zijn enorm negatief verrast met het bericht wat ons aan het eind van de ochtend bereikte. En wij moeten ons nog beraden op hoe nu verder. Ja, want dat is eigenlijk de grote vraag. De Friese Poort wie natuurlijk een hele wichtige pion in die plan. Als ze oorjekje, wat ze dus sissen, betekent dat dan dat de definitieve streep kind door de stadionplan? Nee, dat zeker niet. We zullen in rap tempo en met bloedspoed moeten we kijken. Ten eerste, is er nog ruimte om wel tot elkaar te komen? En zo niet, wat voor alternatieven zijn er? Het is niet het enige project binnen de stadion, de school, maar het was wel een belangrijke. Nou ja, daar zullen we heel snel moeten kijken of er een alternatief is. Maar op dit moment vind ik dat heel lastig om iets over te roepen. Ik wanhoop niet, maar ik ben wel enorm teleurgesteld. Ja, dit is de saffelste klap in het project. Je mag al een heel soort klappen horen. Wil je er net als heel wurg van dat het nou weer misrent? Ja, daar word ik strontzagrijnig van. Ik vond eigenlijk dat we vanaf de zomer met z'n allen, met de gemeente, met de school, met de ontwikkelaar, met alle partijen, eigenlijk met z'n allen richting de finish renden op een hele goede manier. Dus ik vond het eigenlijk heel goed gaan. Als je mij gevraagd had of de kans dat er een levende dodo ontdekt wordt, of die kans groter is dan dat de Friese Poort uitstapt, dan had ik voor dat eerste gekozen. Het is onbegrijpelijk dat dit zo gebeurd is. En erg vervelend, maar we geven de moed niet op. We zijn hartstikke strijdbaar, maar op dit vlak had ik de tegenslag niet verwacht. Is het nog realistisch om strijd te wijzen? Jawel. Ik heb vanmiddag ook de wethouder weer horen zeggen dat het niet alleen voor Cambuur, maar ook voor de stad, voor de regio, voor de gemeente, voor de provincie een hele belangrijke ontwikkeling is. Ja, dan moeten er alternatieven zijn. Waar een wil is een weg. Dus ik ben nog steeds optimistisch, maar ik ben wel zeer teleurgesteld.